Un bon siman. Un bon siman, un bon siman. Un bon siman, un bon siman. Un bon siman, un bon siman. Bonsiman mensen, welkom bij onze tweede aflevering van Bonsiman Podcast. We zitten hier weer. Ik hoop dat jullie aflevering 1 al hebben gezien. Zo niet kan je dat eens gaan zien en dan verder met deze. Vandaag gaan we het hebben over insecurities. onzekerheden. Wat is onzekerheid? Wat is onzeker? Zijn jullie onzeker? Ik wel, heel erg. Heel erg. Ligt aan de... Ik denk dat iedereen een beetje onzeker is. Of ergens wel een onzekerheid heeft. Ja, klopt. Ja. Ik ben onzeker om te falen. Ja? Over, iedereen vindt het belachelijk, maar... Ik doe graag een BBL, maar iedereen zegt dat ik het niet moet doen. Tuurlijk niet. Maar goed, hè? Ja, maar ik ben er gewoon onzeker over. Als je het hebt, wat... Ik vind mijn lichaam bijvoorbeeld niet mooi. Wie heeft dat ooit tegen jou gezegd? Ja, ikzelf. Ja, daar ga je... Ja, dat is mijn onzekerheid. Ik voel me fucking sexy met mijn bolle buik, hoor. Nee, Hoe ik kan ben je er echt onzeker zijn als over. niemand ooit... Hebben mensen je ooit gecomplimenteerd? Ja. Alleen maar. Nou dan, hoe kan je dan onzeker zijn over je De lichaam? onzekerheid Ik ben komt niet onzeker. altijd door andere mensen. Ik voel bij mijzelf. Als mensen jou nooit hebben gezegd... Het is hey, dat als je ik ziet- in de spiegel kijk Ja. en ik denk, ik ga fouten zoeken. Maar als mensen jou telkens zeggen... Hé, je ziet er mooi uit. Hé, staat je goed. Weet ik, oh. Als je onzeker bent, dan geloof je dat zelf dan ook ga je niet. dat niet geloven. Het gaat niet tot je doordringen, want je bent onzeker. Dat is... Zij is een hele sterke, onzekere karakter. Ik denk dat je- Ja. ik denk dat Mijn geen zus maakt me onzeker. Ik denk dat het niet Ze is meer gemeen. onzeker is, maar ongeloof. Hoezo? Je gelooft niet, hé. Nee, is Dus, meer, maar dat is is onzeker. hetzelfde. Je Dat kijkt is soms ook in je een part spiegel. Kijk, ik heb het niet, zeg maar je kijkt soms in de spiegel en denk je, weet je, die hip dips wil ik wel een beetje zo. Exactly, Een maar precies dat. heupen wil ik eerder. Ja, maar Ik wil, als je op straat loopt met mensen... je krijgt aandacht ja, van maar jongens. je krijgt ook aandacht Maar als je er die niet aandacht- terug kan. Die aandacht boeit me niet. Snap je? Dat is niet... Dat helpt niet. Ik doe dit en ik krijg aandacht. Even ja, misschien heel... Dat is misschien wel weer... Klinkt weer heel... maar dat boeit me niet. Ook lelijke mensen krijgen aandacht. Juist, Maar dat bedoel ik. Dus ja, iedereen krijgt aandacht. En Maar, Het ligt aan wat voor lelijk aandacht. voor de ene is niet lelijk voor de ander. Nee. Ja. Kappen daarmee. Je hebt gewoon lelijke mensen. Nee, maar kijk, het zijn gewoon... Onzekerheid is ook iets wat je maakt jezelf onzeker uiteindelijk. Ja. Ja. Want iemand kan jou ook de grond doorboren en jou pesten, maar je kan gewoon super zeker zijn van je zaak. Mensen kunnen jou kleineren, maar je hebt gewoon mensen, als je zelf onzeker bent, hoe erg iemand je ook kleineert, je wordt niet onzeker. Klopt. Bij mij, ik krijg heel veel complimenten, maar dat zijn mijn insecurities wat ik heb, zeg maar. Ik Klopt. kamp er zelf mee, zeg maar, met bepaalde Ik denk dat ik dat heb. situaties. Het maakt niet uit eigenlijk wat je tegen mij zegt, dat boeit mij niet. Nee. Dat mag niet. Dat is niet goed. Of het raakt mij niet, laat me het zo zeggen. Dat is ook niet goed. Ik kan wel De mensen even, die ik heb ons wel mensen even zo'n nemen. besefmomentje. Als iemand zegt van, je eet veel, je wordt dik of je bent dik. En dan denk ik, wacht even, ik ben dik. En dan denk ik, wacht even, ik vind mezelf goed. Nu vind ik mezelf goed. Als ik mezelf lelijk begin te vinden, onzeker begin te worden, dan ga ik er wat aan doen. Maar nu kunnen mensen me dik, dat noemen ze me niet, maar van alles kunnen ze me noemen. Maar het raakt me niet, het doet me niks. Ik ga er meer van eten. Maar je hebt ook Waarom is dat niet goed? Dus je reageert... Doordat mensen jou dik noemen, dat is jouw... Bij mij zit Maar niet niet mensen het niet. boeit- Erop niet. reageren. Het boeit me niet, zeg maar. Oh. Nee, Vind jij mij dik, dan is jouw mening dat je me dik vindt. Nee, ik Maar- dacht dat je door je emotie, doordat je geraakt bent... Nee dat hoor, je nee gaat hoor, eten. nee, ik eet wel altijd al. Nee. Nee, als het oprecht is, als iemand jou beter wilt maken... Je merkt aan iemand zijn houding, hè? Maar iemand geeft je dat aan en het boeit je niet. Je denkt, boeien, dat is niet goed. Waarom is dat niet goed? Dat is emotieloos. Nee, het Nee. is Nee, want het is soms- ook een mening van jou. Ja. Maar soms Jij doen vindt mij mensen dik, het maar- ook, soms zeggen mensen het ook onbewust iemand te kwetsen. Terwijl, gewoon zodat diegene zich beter voelt. Dus dan moet het je raken om iemand anders beter te voelen. Dat is ook een punt, denk ik. Ik denk, dat heel zeg veel ik. mensen houden Het- ervan het- om bijvoorbeeld... Kijk, mijn zus en ik, zij is wat voller dan ik.
En dan houden mensen, zij is ook gewoon 10 jaar ouder dan ik, ja. Dus Zeg je nou dat ze ervan- dik is? Veel mensen Nee, denken dat maar jullie tweelingen zijn, hè? Ja, Veel mensen heel veel denken mensen dat- juist. Of dat ons levensverschil misschien net 1 of 2 jaar is. Maar heel veel mensen vinden het dan, bijvoorbeeld gaan dan expres dingen zeggen van ja, oh, maar zij heeft dit of dat vergeleken met jou of dit en dat zus zo. Zij is, hallo, ik hoor eigenlijk niet eens met haar om te gaan. Ik hoor eigenlijk we haar hebben dingen te gewoon een zeggen. leeftijdskap. En- We hebben gewoon best wel een grote leeftijdsverschil. En mensen houden ervan om ons elke keer te vergelijken. Nee, zij is Dionera, ik ben Dionera. We zijn gewoon 2 verschillende personen. Iedereen heeft gewoon zijn eigen schoonheid, iedereen is gewoon uniek. Dus iedereen heeft gewoon zijn eigen ding. Maar mensen houden ervan om te zeggen van ja, oh ja, maar bij jou staat het leuker of dit. Oh ja, maar zij is wat slanker. Oh ja, dit, oh dat, Nee, Klopt. we zijn allemaal anders. En zeg maar, Wat zit je? mensen proberen dan de een of ander. Nee, niet eens. Nee, Maar mensen proberen. Het is gewoon dingen wat we ook gewoon echt dagelijks meemaken. Mensen proberen dan één van ons af te kraken om zichzelf beter te voelen. Dus denken dat wij onzeker zijn, er onzeker van worden of iets om zichzelf beter te van voelen. En dan werkt het niet. Dan ben ik totaal niet onzeker. Dan boeit het me niet. Want dan denk je van, bro, wat ben je? Ja, toch? Dat zijn wel echt dingen ook wat we gewoon dagelijks meemaken. Dat mensen Zou ons je haar een onzeker- compliment geven, dan geef je eigenlijk ook mij een compliment. Het is mijn kleine zusje. Het is mijn kleine zusje, snap je? Dus ik ga er niet onzeker van voelen, maar ik ga alleen trots van. Oké, jij vindt dat zij er mooi uitziet. Ja, Prima. ja. Sure. Het doet mij goed, want het is mijn zusje. Klopt. Snap je? Het is mijn Wat heb je- namaak. Wat? Copyright. Ja, dat is. No comments. Maar jij vindt dus, als iemand tegen jou zegt je krullen zijn niet mooi, vind jij dat jij morgen nog een uurtje voor de spiegel moet gaan staan? Nee, maar daarom zeg je, het ligt eraan wat iemand met dat boodschap wil bereiken. Als Ja, maar iemand zegt van, hé, het staat je nu goed, of wat dan ook, dan kan je toch in gesprek Is een gaan met mening. diegene. Dat is een mening, hè? Ik bepaal alsnog, als ik het wil, dan doe ik het. Maar hetzelfde, stel voor, een meid loopt met een, van McDonald's wenkbrauwen zo helemaal, en ik zeg... Is alsnog jouw mening? Ja, is mijn mening. Maar Daarom, word jij onzeker door andermans mening of om jouzelf? Of wat jij zelf speculeert in jou? Want ik word niet onzeker van andermans mening, want dat doet me geen reet. Ik word onzeker van mijzelf. Ik sta zelf bijvoorbeeld in de spiegel en ik ga zelf de fouten plukken waarbij iedereen mij complimenteert. Letterlijk. Ja. Snap je? Dus bij mij het zit in mijn eigen, het is tussen mijn eigen oren. Het is niet van anderen. Anderen zeggen juist tegenovergesteld van wat ik vind. dus anderen het mening, eigenlijk dus ben je dus door jezelf ben je Ja, ze Ja, onzeker. ik echt gewoon Dus mezelf. Ik echt niet door mezelf. anderen. Niet door anderen. Want alles wat ik vind, vinden mensen tegenovergestelde. Letterlijk. Dus echt gewoon ik met mezelf in een strijd, zeg maar. Niet door anderen, want dat doet me weer geen reet. Want wat heb jij te zeggen over mij, heb geen reet te zeggen over mij. Hm? Dus Aan de andere kant, vind je jezelf dan beter als iemand jou een compliment geeft? het is lief, maar zolang ik het niet accepteer, dan heeft het niet echt Oké, zo'n ja. toegevoegde waarde. Snap je? Want het is Dus wat anderen me to vinden, my- boeit het is- daar ook niet. It's me to myself. Alleen jou boeit het, wat Wat? anderen vinden. Nee, niet boeien, maar Want ik vind dat iedereen gewoon naar zichzelf moet kijken en geen mening over een ander moet hebben. het doet, als je een beetje emotie hebt of... Dat raakt jou. Ja, het doet je wel wat, toch? Wat moet je toch wel doen als iemand zegt... Je zegt toch zomaar tegen een meisje bijvoorbeeld... Hé, je bent dik, man. Hoe kan dat jou niet boeien? Misschien op dat moment niet, maar later ga je toch even over nadenken van... Zo, wat hij heeft gezegd... Het is de Of manier ik vind het waarop niet hij kunnen. dat kan kwetsen, zeg maar. Ja, Niet- ik denk dat... Of ik zeg iets over jouw kinderen of zo. Gewoon, hoe je Dan raak je ik me kinderen... snaar. Dan word ik niet onzeker, maar dan raak ik Maar me ja, maar dat snaar. is dan geen onzekerheid, want je praat over mijn kinderen. Dus in principe, als je het zo mijn kinderen zegt, ben je me aan het beledigen of zo. Het is meer beledigen dan het Onzeker laten voelen. Onzeker voelen of zo. Dus ze zeggen jou zo Je mag iets over bijvoorbeeld... mijn kind Je maakt lelijke kinderen. Nou, my child is pretty as Ja, maar ik noem een voorbeeld. Het lijkt alsof ze Ja, bijna maar- met boeken komen, toch? Het gaat om jou, Oh, dan toch? zou je dat zeggen. Dan zou Het gaat om zie jou, dat- toch? Dan is dat jaloezie. Yes. Want je je gaat kan niet nooit zeggen dat het mijn kind lelijk Nee. is. Dat kan niet. Je kan nooit zeggen dat mijn kind lelijk is. Dus, En dat zeg ik met kortom, En elk kind is mooi op hun manier. Ja. En voor elke Ik moeder noem is het sowieso kind. geen kinderen lelijk, Nee. want was een het is voorbeeld, iets wat ja. God Nee, nee, heeft voorbeeld, gemaakt. nee. Nee, Snap maar wel, snap sowieso wel. voor dat dadelijk, weet je toch? Het is iets wat God heeft gemaakt. Kinderen zijn niet Kinderen zijn lelijk. niet lelijk. Ze zijn een blessing, want niet iedereen kan kinderen maken. Snap je? Dus ze zijn allemaal een zegening. En glow-up kan altijd later komen. Ik zit er, ja, ik weet Maar dat is niet. ook geen mening meer, dat is een belediging. Dat is een belediging. Ja, precies. Ja. Dus zit dat is er- ook niet iets waar je onzeker van moet Nee. voelen, want je Ik beledigt. zit, ja, ik nam een voorbeeld, misschien neem ik een slecht voorbeeld nu. Maar ja, in ieder geval, ik zit er anders in. Als iemand je iets zegt, ja,
Wat kan iemand tegen jou zeggen om jou te raken? Dat weet ik niet. Op dit moment weet ik het niet, maar soms kan je wel een beetje, ja. Ik heb wel eens momenten gehad waar ik onzeker ben. Je hebt dikke neus. Word je daar onzeker van? Nee, je lacht diegene gewoon uit. Toch? Ja. Dat niet. Maar ja, nu moet ik erover nadenken, maar ja, ik weet niet. Misschien de manier hoe ik me kleed of als ik een kleding heb en als iemand zegt van hé, wat je aan hebt staat je echt niet. Ja, maar dat is wat jij leuk vindt. Dan ga ik even daarover nadenken. Van, Dat is ook een shit, mening. Misschien Dat ga is ik ook een niet mening van Dus iemand. je komt thuis, je gooit hem weg. misschien ga ik niet meer aan doen. Nee, sorry. Wauw. Stel je vindt iemand leuk en datgene zegt tegen jou, hé, wat je aan hebt vind ik niet echt bij je pas. Kijk, jij vindt mijn outfit een chefkok. Ik kom expres dat niet. Andere kleur. Jij probeert het ook te beledigen. Andere kleur. Het lijkt op een kokswijs. Maar dat dus. Ja, over kleding kan ik erover misschien gaan nadenken in ieder geval. Maar jullie zijn alle drie dus, jullie zijn hard. Ik zeg niet dat ik altijd hard ben of zo, maar... Kijk, andermans Nee, mening nee. boeit me niet. Het is nogmaals wat ik zeg, het is Je moet- niet to mijzelf. Dus Ja, ik, je moet sowieso niet leven met wat mensen van jou verwachten of vinden. want iedereen is uniek, dus iedereen heeft sowieso zijn eigen lifestyle, Juist. dit, dat. Dus dat boeit mij niet direct. Het is gewoon echt, ja, ik zoek gewoon dingen bij mezelf op en dat maakt mij onzeker. Want ik ga dan denken van, dit had wel beter zo gekund, dit mocht wel zo zijn. Dit mocht, vet rolletje. En ik denk geen ene mens is tevreden, altijd Nee. tevreden. Nee. Niemand. Met? Met alles, zeg maar, met zijn bijvoorbeeld het lichaam. Niet iedereen is altijd tevreden met alles. Jawel man. Ja? Jij bent te zelfverzekerd, jij. Ik ben te, ja. Dus, ja? Oké, ja. Te zelfverzekerd, ja. Ja, dat is wel goed. Dat is goed. Ja? Ja. Te zelfverzekerd, ja. Sowieso zijn er mensen die niet alles bij mij mooi vinden, maar Zolang jij... ik moet met mijn lichaam lopen. Juist. Precies. Dat is. Ik moet als een bolle papzak lopen. Ja. Toch? Ja. Oké. Maar als jullie onzeker zijn, hoe pakken jullie dat op? Hoe gaan jullie daarmee om? Maar je hebt ook verschillende onzekerheid, hè? Je hebt onzekerheid in de liefde. Je hebt onzekerheid op werk. Privéleven misschien. Ja. Ja, liefde, werk vallen daaronder eigenlijk. Ja, klopt. Ik denk dat Kun je ik nog elkaar alleen maar over, in de liefde heb ik misschien wel onzekerheden. Voor de rest niet. In de wat? In de liefde, Heb je onzekerheden? ja. Hij vraagt eigenlijk of het niet kan, hè? Ja, maar of dat je misschien aan jezelf gaat denken van, misschien moet ik toch wel iets aan mezelf veranderen. Of, Nee, niet eens. Ik Nee, maar vertrouw geen je kan- vrouwen. Je kan ook die dingen kan je ook gewoon. En dat bedoel ik. Hij vertrouwt geen vrouwen. Jij zegt, er is alleen in liefde kan je onzeker zijn? Of? Ik ben alleen Oh. in liefde onzeker. Oh. Maar dan zegt ze, geeft net een hele verhaal en jij komt niet zeggen, alleen in liefde ben je onzeker. Oké, waarom nu? You pini me? Nee, hij zegt hij vertrouwt geen vrouwen. Ja. Maar je luistert niet! Je hoort echt wat je wilde horen. Ik dacht dat hij twijfelde aan de Nee, hij zegt hij vertrouwt geen vrouwen. mannelijkheid. Ik zeg net, ik twijfel niet aan mijn lichaam. Dus Nee, waar? hij is 100% zelfverzekerd. Hij is niet hier, hij is niet hier. Hij is thuis. Trouwens, hoe vaak heb je seks gehad afgelopen week? Wat is dit voor vraag, man? Daar waar jij wil het over wel hebben. Nul. Is het gelukt? Heb je, Dus jullie willen het toch over vorige? nee. Heb je alleen dat? Heb je haar kunnen omkopen? Nee. Is niet gelukt? Ben je niet met bordje bloemen naar huis gegaan? Nee. Ook geen geld uit je zak gehaald. Je hebt niet geluisterd. Je hebt niet geluisterd. Ja, dat gaat niet werken. Ik ben koppig. Je hebt niet geluisterd. Ja, Nee, maar ja. Om terug te gaan op onzekerheden. Ik denk alleen in de liefde, man. Dat maakt me wel onzeker. Als mij niet wil, dan ga ik aan mezelf twijfelen. Shit, man. Waarom? Ja, waarom? Waarom zeggen ze nee? Maar ja, dan gaan we... Dus dan ga je jezelf afvragen, van doe ik het wel goed? Ja, kan. Ja, jij wilt gewoon alleen je zin krijgen. Verder Ja. mag niemand niks zeggen. Ja, Dus want ja, je gaat komt niet met echt- bordje bloemen en geld naar huis. Maar dat bedoel ik. Ik heb je een tip gegeven, maar je Geld luistert sowieso niet. Hey, ik ben ook niet van het geld geven. Dan ga ik liever iets doen ook. Ik vind het Ik ga- Activities. Als je tegen mij nee zegt, ga ik eerder denken dat je het ergens anders hebt gehad dan dat ik aan mezelf ga twijfelen. Nou, dan waarom haalt ze het bij ergens anders? Die is diep. loyal. Nee, maar misschien is ze niet tevreden.
Waarom? Omdat jij tot zelfverzekerd bent en denkt, hé, ik presteer goed. Sommige Maar, mensen doen het uit lust. Juist. ja, maar dat kan, maar hoe weet je dat? Misschien doet Maar het ook. daar kom je nooit achter. Ja, Daar kom je nooit achter. Ja, dat Maar sowieso. ik ga in ieder geval niet aan mezelf twijfelen. Dat bedoel, Ongeacht wat de reden is. en dat bedoel ik misschien, dat is misschien niet goed. Waarom? Waarom? Maar misschien moet jij naar je partner van, schat. Vragen jullie dat nooit van, schat, ben je tevreden met... Als je niet tevreden De bent, manier mag je waarop? oprotten. Nee, maar misschien, Oh, je kan toch sorry. tips vragen? Je kan toch tips vragen aan Dat elkaar? gaat niet makkelijk. Maar je kan tips, hoe vragen. kan Het ik zou beter kunnen doen? van, hey, Als je- wat vind je in fijn? bed. Juist. Dat kan je ook vragen, wat vind je Juist. fijn, zeg maar. Wat zou je fijn Misschien, vinden? maar misschien dat wat kan zij doet, werkt helemaal niet. Kom maar je moet gewoon Diegene samen geniet gewoon omdat uitzoeken. diegene van je houdt, maar misschien is er geen genoeg van. Dan Misschien gaan we moet je weer zeg maar diegene... even naar de Communicatie. Communicatie. Maar jullie hebben het over in bed. Ja, ik weet niet. Over wat dan? Hij begon met... Oké. Een park. Ja, natuurlijk moet je communiceren over alles. Communiceren is gewoon belangrijk. Als je dat gewoon voorop stelt, dan kom je ver. Dus hoef je je niet onzeker te gaan voelen, maar gewoon Je communiceren. hoeft niet eens te vragen van, doe ik het goed? Je kan nog gewoon vragen, zit ik in je top 3? Dan weet je ook al genoeg. Gewoon dus. Ja? Dan kunnen mensen ook overliegen. Ja, maar ook al doe je het niet, En als ze zeggen, je bent de derde? Je staat op alsnog zit ik in de top Die 3. zit in de top 3. Ze hebben zelf top 10, zie je? Ja. Als, Ai. Maar goed, volgende. We wijken een beetje af van het onderwerp. Wat was het volgende? Succes. Succes. wat is succes? Ik doe trouwens nu succes, want ik kan niet lang allemaal. Succes. Wat is succes? Dat is een moeilijke eigenlijk. Ik vind dat moeilijk. Wat is succes? Ik Wanneer denk, heb je succes? ik denk als jij... Beetje Genoeg. Ja, sorry. Ja, zeg maar. Je doel hebt behaald, toch? Ja, als je genoeg... Basic. Als je vindt dat je je doel hebt behaald, heb je succes. Als je vindt dat je staat waar je wilde staan... Ja. Ja, Dat is net zoiets van, als jij bent waar je vroeger over droomde. Als je nu bent waar je vroeger over droomde. Heb je jouw succes behaald, zeg Juist. maar. Nou, Ja, heb maar ik nooit dat- succes. Ik droomde vroeger dat ik Superman word. Nou, jij leeft in een of andere fictiewereld. Nee, maar ik denk dat succes persoonsgebonden is. Ja. Of verbonden. Wat is het? Ja, dat sowieso. En ik Jouw succes is praat niet ik mijn echt, succes. echt Dat is logisch. onlogische iets hoor. Maar Ja. ik denk dat je ook succes voor de buitenwereld hebt. En wat je zegt, bestaat dat niet. Want de meeste artiesten bijvoorbeeld, de grote artiesten. Sommige artiesten vinden dat ze misschien toch niet zijn waar ze moeten zijn. Maar voor een ander Ja, hebben ze al een maar succes de behaald. succes van de buitenwereld van mij is anders dan mijn succes van ja, mezelf. maar Juist. dat is precies. Maar ik denk je eigen succes is wel echt gewoon voor jezelf. Ja. of zo. Vind ik het belangrijkste. Succes voor mezelf. Ik moet gelukkig zijn, niet de omgeving. Niet de buitenwereld. Ik En moet wat kan je trots op daar aan mezelf doen zijn. om zo ver te komen? Tuurlijk, achteraan gaan je doelen najagen, bla bla. Maar gaat dat makkelijk? Uit je comfortzone. Juist. Ja. En geen ene doelen Je bubbel. behalen is makkelijk. Uit je comfortzone. Risico's nemen. Juist. Af en toe jezelf bluffen. Ja, ik denk dat dat ook wel een dingetje is. Dus eigenlijk die risico is dat vooral. Ja. Wanneer heb je ja kan je krijgen? Ik denk dat je voor jezelf ook een Doelstelling. Geen tijdslimiet, maar dat je aangeeft van over 5 jaar wil ik daar Doelstelling. zijn en dat je daar naartoe daadwerkelijk in stappen. Doelstelling. Kleine Hoe stappen. noemen ze dat? Start? De korte termijn, lange termijn. Stappenplan. Specifiek. Doelstelling. Ja. Meetbaar, haalbaar. Zie je dat? Nee, haalbaar niet. Ik weet niet waar die haalbaar vandaan komt. maar Realistisch. Realistisch. Wat gaat er specifiek? Wat is het thee? Ah, Misape, toen zo'n doorzettingsvermogen heb ik nodig. Ja. Zijn jullie succesvol? Ik vind mezelf wel succesvol. Ja? Ik weet niet waar ik wil zijn. Waarom vind je dat je succesvol bent? Ik heb de meeste doelen wat ik wou behalen, heb ik behaald. Dat ik op een gegeven moment niet meer wist wat voor doelen ik had. Ja. Welke doelen? Ja, ik had. Ja. Ja. En nu zit ik soms te denken van oké, wat wil ik nog meer? Dus wat ik wou worden, wat ik wou doen, heb ik allemaal gedaan.
Dus ik vind mezelf succes. Je bent uitgeleefd. Je hebt alles Ja, al. dat is succes. Succesvol. Ik vind mezelf succesvol. Ja. Nee, ik niet. Maar dat heeft dus ook weer gewoon En een groot deel sowieso- te maken met mijn onzekerheid. Ja, sowieso moet je je hebt meer doelen altijd in je leven. Je kan altijd nog leren van dingen. Maar voor nu, zeg maar, de dingen wat ik wou doen, heb ik gedaan. I'm proud of you, sis. Oké. Kunnen we klappen? Ja. Ja, ik vind mezelf nog niet succesvol. Waarom? Omdat ik zie het als succes, dan moet ik wil graag dan voor mezelf iets voor mijn eigen ding hebben en niet voor een baas werken. En op dit moment werk ik sowieso voor een baas, dus Werkgever. Werkgever, ja. ja, als je Een wil, baas. werkgever. Ik werk voor een baas, ik werk voor de overheid, dat is een baas. Werkgever. Ik snap het. Ja. Honden hebben baas. Ik ben een hond, ik ben Wolof. Oh. In ieder geval, ja, ik werk nog voor een werkgever, dus ik vind dat ik pas succesvol ben wanneer ik iets voor mezelf heb. Wat wil je voor jezelf gaan beginnen dan? YouTube kanaal. Nee, ja, dit moet sowieso. Ja, toch? Zo'n succes. Dit moet sowieso. Nee, maar ja, dit is een begin. Ik wil niet eens naar omkijken op mijn rekening. Ik wil geen twijfel hebben eind van de maand. Hey, ik kan mijn dingen gewoon betalen, maar ik wil het gewoon toch betalen en dan dat je ook nog Gaan spenden. grof kan gaan spenden gewoon kan doen wat je wilt. Dat ik gewoon ga zeggen, hey, ik verveel me man. We gaan volgende week voor Dubai of Amerika of zo. Nosplan, dus als jij succes bent, praat je Mijn over gezin. Oh, oké. Ah, maar Ik wou nu net ben zeggen, ik ik erbij. denk, neem een video op in Dubai. Nou, Ik zag mezelf al mijn zin is er wel bellen. in de Burj Khalifa. Ja, nou. Voet in de lucht. Ja, zo. Om dat in ieder geval te realiseren wat ik zei, dus je moet ook realistisch zijn. En jezelf serieus nemen. Ik denk dat dat het bijvoorbeeld. belangrijkste is, realistisch. Heel veel mensen hebben doelen die niet realistisch zijn, maar toch verwachten Ja. dat ze... Wij zouden althans consistenter dan moeten zijn, dit op moeten pakken om inderdaad wat hoge pieken te gaan krijgen. True that, Dat is. Maar willen is een weg. true that. Klopt. En sommigen, je weet toch, nemen de trap, de anderen nemen lift. Maar je komt er wel. Jij was niet succesvol, zei je? Ik weet niet waar we nu zijn, maar dan komen we weer terug op de part van onzekerheid. Waar wil je zijn dan? Door mijn Zo, onzekerheid. waar wil je zijn dan? Als ik daar ben, ga je dit zien. Het is mijn onzekerheid, dus ik spreek het ook niet graag uit. Je gelooft in die Ik geloof in God. muren hebben. I believe in Jesus. Jesus Christ. In Jezus' naam, amen. Wat? Ja, dat is weer een ander onderwerp, man. Als je in God zou geloven, maar Nee, ik geloof in God. Kijk, Niet als ik in God slechte energie zou doet gelijk deur geloven. open om jouw Ik geloof in doelen te God. leggen. In het bloed van Jezus gaan de slechte geesten weg. Jezus, nee, amen. Maar goed, vind Dit jij, laat je erin, hè? Dit laat je erin. vind jij jezelf succesvol? Merendeels wel. Heb jij succes of jij zoekt seks? Oh my god. Ah, die seks even uit je hoofd. Succesvol. Succesvol, ja. Merendeels wel. Ik ben ook nog niet waar ik wil zijn, per se. Maar ik mag ook niet klagen. Waar wil je zijn? Of ga je het ook niet uitspreken? Ja, ik kan het al zeggen, want ik heb al een zaak. Nee, maar niet specifiek, maar waar wil je persoonlijk... ik moet de zaak lopende krijgen. De zaak moet, zeg maar, rollende zijn. Ja, YouTube moet rollende zijn. Ik denk dat eigenlijk die twee alleen nu tekort doen, zeg maar, aan mijn succes. En dat is dan wat een van jullie zei, consistenter. Gewoon consistenter zijn, denk ik. Sinds Daar wij- ben ik wel mee bezig. Voor mezelf. Maar het komt wel. Het komt wel. Ik denk dat dat bij ons ook was. Is sinds wij ietsjes consistenter zijn, merken we dat ook wel aan de views. Wat we krijgen, likes, Juist, wat we klopt. krijgen. Je merkt het ook. Dat gaat wel lekker. Alleen die volgers gaan nog niet echt. Maar ik denk dat de views
Waarom kijk je me zo diep in mijn ogen aan? Wat is jouw probleem? Ik zie de views al in je ogen. Maar het is wel moeilijk eigenlijk qua content. Want ja, het levert nog geen inkomen. Klopt. Dus we werken allemaal. Daarnaast. Vaak ben je moe. Klopt. Tijd. Dan heb je geen tijd. Je wilt uitrusten. Je gezin vraagt ook aandacht. Werken met een planner. Dat helpt echt. Lifestyle een beetje aanpassen. Met een Eerder naar planner? bed, eerder Dus opstaan. iemand die jouw planning doet? Nee, het is gewoon, je hebt een planner, dus gewoon Oké. echt een boekje waar je Ja. echt gewoon echt alles gewoon strak opschrijft. Mhm. Dat je eigenlijk, de momenten dat je voor de buis zit, kan je investeren in iets anders. In het werken van jouw doelen, zeg maar. Of combineren. Ik soms, als ik een TikTok wil plaatsen, dan denk ik van, weet je wat, ik heb heel lang niks geplaatst. Al zit ik in de auto, hoe ik er ook uitzie, boeit me niet. Ik ga die TikTok op dat moment maken en dan ga ik hem op dat moment plaatsen. En dan bekijk ik maar hoe het gaat. Ja. Weet je toch? Maar ik heb in mijn hoofd van, oké, nu ga ik een TikTok plaatsen. Want als ik ga wachten tot de dag dat ik er beter uitzie, de dag dat ik, weet ik veel, alles... Dan maak ik nooit een TikTok. Maar Cynthia. Oh, die was voor jou Nee. bedoeld. Maar Cynthia. Want er zijn sommige mensen, ik ga geen namen doen, maar ze hebben al die dit Ga je gevoel. geen namen doen? Ja, ga geen namen doen, zie je? Ik ga geen namen noemen. Je kan daar ook gebruik van maken, toch? Stel voor je ziet er niet uit. Dan maak je een TikTok waar wat een beetje bij je personage past. Dat je er niet uitziet of zo. Ik weet wel, een moeder die op zaterdagochtend aan het schoonmaken is of zo. Ik noem maar wat. Nu. Vandaar dat onze TikTok ook gewoon soms wat trager gaat. De sisters TikToks maken. Want ik maak TikToks. Nee, je ziet er altijd uit. Dat is je onzekerheid. Dat is je onzekerheid. Nee, wacht, laat me uit. Nee, want ik zeg, dat is je daarom is onze onzekerheid. TikTok. Ja, want wij konden gewoon makkelijk gewoon rustig een TikTok maken en dan zeg je, nee, ik zie er niet uit. Nee, ik heb geen zin. Nee, onzekerheid. Dan moet je stoppen, kappen. Ik ga gewoon zoals ik ben. Want als ze me op straat zien, moeten ze me ook herkennen. Ze herkennen me sowieso. Ja, snap ik, maar Met make-up, zonder wimpers, met wimpers. oké. Ik ben niet herkenbaar. Ja. Je hebt Maar- een dochter, hè? Hoe ga je daar dat een beetje afleren? Zo? Wat, mijn dochter? Ja, Wat afleren? eigenlijk ga je alleen maar terug naar die onzekerheid. Ja, mijn dochter is niet onzeker. Zij is niet onzeker. Nee? Nee, Oh, dat is super zelfs. Met een tante zoals mij kan ze niet onzeker zijn. Nee, mijn dochter is goed niet, zo, tante. Tante heeft haar werk gedaan. Ik spreek ook zeg maar altijd met mijn dochter in van dat ze moet zeggen van ik ben mooi, ik ben dit. Want je moet beseffen dat we leven in een black community en het is sowieso al moeilijk om als donker persoon overal aan te kunnen sluiten. Dus Ik kan daarover niet praten, maar dat is mijn dochter. Ja, zeg haar sowieso altijd van je bent altijd mooi, niemand heeft je niks te zeggen. Gewoon zeg maar, ik spreek haar altijd gewoon de juiste dingen in, dat ze ook gewoon weet van ja, I'm that girl. Dus ze weet ook van Maar ik spreek het ook tegen jou. ja, waarom zeg je wat jij je dochter geeft, kan je toch ook. Ik wil je goede dingen zeggen. Doe je dat ook bij jezelf? Super Maar dan, dat is nogmaals, dat is me to me. Dat is een beetje moeilijk. Nee, ik werk eraan, hè. Ik doe mijn best, hè. Hallo, kom op. Zijn dat voor de spiegel van I'm that shit, Sowieso, I'm that ook. girl. Ja? Vaak genoeg, dus ik snap niet waar haar onzekerheid vandaan komt. Want vaak genoeg ga ik censuur gaan en zeg ik ben fucking lekker. Maar dan snap ik niet waar het misging. Ik snap niet waar het misging dan. En dan Ja. Heeft je moeder dat ook? mijn moeder, Nee, ik heb Nee. het gewoon heel erg. zij heeft het heel Ik heb erg. het gewoon heel erg. Alleen ik heb het. Jij moet gaan zoeken naar ergens. Waar is het begonnen eigenlijk? Bij haarzelf. Bij mezelf. Nogmaals, het is net... Ja, maar Zeven op wat zussen voor mij, moment 10 jaar bedoel ik? Op ouder. wat voor moment? Met scheid en alles. Was je altijd onzeker, sinds klein al? Ja? Waarom? Of We all don't know, jij maar- pest haar vroeger Nee, altijd. ik zei altijd tegen haar, die was altijd, ze is nog steeds wel. Toen ze klein Maar was, toen jullie ze klein was waren. kapot schattig. Hé, hou op. Kapot schattig, dus ze kon sowieso niet onzeker worden. En ik ging haar altijd zeggen, maar dat is echt mijn kleine zusje. Het is echt me to me. Ja, Letterlijk echt. me to me. Daarom heel veel mensen zeggen ook... Heel veel mensen hebben niet... Kijk, ik ben heel introvert, hè. Ik ben echt op mijzelf. Ik praat niet snel tegen... Zij is super... druk. Ik niet. Ik ben heel introvert. Waardoor heel veel mensen zeggen... Kijk, ik ben gewoon iemand... Ik vind het wel gewoon leuk om mezelf op te tutten. Niet omdat ik onzeker ben, maar gewoon omdat ik het leuk vind. Want ik loop ook echt als een slons erbij. Maar omdat ik gewoon... Ik ben gewoon super introvert. Maar omdat ik gewoon niet... Ik praat niet graag met mensen. Gewoon serieus, ik praat niet graag met mensen. Ik kan je heel aardig vinden. Ik ben misschien goed of misschien heel verlegen lachen. Maar ik ben gewoon sowieso ook verlegen van mezelf, hè. Maar heel veel mensen denken dan gelijk... Oh, zij is zo heikles. Zij is zo attitude. Nee, ik praat gewoon niet graag. Nee. En omdat zij extreem extrovert is... Lijkt ik alsof ik capsones heb of dit Ja. of dat. Maar dat is niet zo.
ik heb niet zo snel, ik heb niet gauw contact met mensen. Ook als ik met vriendinnen ben en dan zeggen van ja, die en die gaan ook mee. Ik zit liever dan gewoon thuis, ga ik liever mijn eigen ding doen. Gewoon om mezelf gewoon. Ik ben echt heel erg op mezelf. Ik hou er niet van om echt met mensen te associëren. Heel slecht karakter heb ik hoor. Is het moeilijk voor jou om hier te zitten? Hier te komen? Nee, vooral hallo. Nee, jullie zijn anders. Nee, maar het is gewoon nieuwe mensen. Ik ga niet graag. Dat vind ik moeilijk. Ik vind dat echt moeilijk. Wil je erover praten? Praat er niet over. Ik geniet van deze psychologie. Ja, ik vind het moeilijk. Hebben jullie dat niet? Ik vind het echt oprecht heel moeilijk om mijzelf te associëren met nieuwe mensen. Mensen van buitenaf. Ik vind dat moeilijk. Niet omdat ik bang ben voor wat ze dan vinden, maar gewoon ik praat gewoon niet graag met mensen. Ik bemoei met alles en iedereen. Het liefst zit ik met mijn gezicht, maar zit je gewoon lekker thuis, gewoon mijn ding te doen. She's apart. Ik heb echt ik heb heel veel plezier met mezelf. Ik kan uit eten gaan met mezelf, ik kan dit doen met mezelf. Wij hoeven jouw persoonlijke dingen niet te weten. Ik heb heel veel plezier. Het is gewoon Met mezelf. Ja, ik heb heel veel plezier met mezelf. Hey, hou op! Dit ga je er echt niet in doen. Echt, hij echt over seks. Het is echt niet oké. Je hebt echt hulp nodig. Je hebt echt echt hulp nodig. Nee, maar ik kan mijzelf heel erg vermaken, zeg maar. Ik heb geen mensen ervoor nodig. Om zo te zeggen. Ik heb wel. Ik heb altijd mensen om me heen nodig. Ja. Nodig? Ik kan ook gewoon, zeg maar niet nodig. Ja. rustig in mijn eentje zitten, want dan krijg ik weer een telefoontje. Ja. Als ik zeg maar naar werk, ik rij altijd naar werk, want ik ben elke dag aan het werk. Dus ik heb gewoon, je hoeft niet met me te praten of zo, maar het idee dat bijvoorbeeld zij, mijn moeder of mijn kinderen gewoon aan de lijn zitten. aan de lijn zijn, zeg maar, zitten, dan voel ik al goed. Ik heb altijd wel mensen om me heen nodig. En als ik geen aandacht krijg, ga ik aandacht zoeken, letterlijk. Kan je alleen uitgaan? Vroeger wel. Nu niet meer. Nou, nu ga ik ook niet meer zoveel uit, maar Uit- ik zou op zich wel gewoon alleen uit kunnen Uit gaan. eten? Ja. Alleen? Eten kan ik niet alleen, want dan ga ik met mijn telefoon. Ja, dan ga ik wel mijn telefoon zitten bellen. Ik kan gewoon rustig alleen gaan eten, maar dan ga ik wel zitten bellen. Dus ik heb toch nog. Ik kan dat wel. Ik kan heel erg genieten Ja, van ik mijn niet. eigen aanwezigheid. Weet je hoe ik ga Dat is zitten? daar denk ik dat Ik ga wel zo zitten. wil. Ik ga in andere zaken zitten. Ik ga in een andere zaak zitten, dan ga ik met de andere mensen bemoeien. Nee, ik niet. Ik kan niks alleen. Nee. Heb je dat nooit gedaan? Alleen gegeten? Uit eten? Nee, alleen uit Ik eten wel. niet. Heerlijk. Lunchen, wat dan ook Rust. bij? Nee? Nee, Nooit? Nee, want je gaat me zien bemoeien met andere mensen en dan ben ik alsnog niet Ja, leuk. dat geloof ik niet. Wat doe je dan? Wat? Je gaat alleen maar kijken, je gaat niet echt. Zij gaat Ik bemoei bemoeien. met mensen. Zij gaat in hun gesprek. Ik ga in hun gesprek. Zij gaat in hun gesprek. Ik ga Zij gaat in hun gesprek. Langzamerhand. Ik denk eerst naar Meelachen, ze meelachen. kijken, want ik vergeet dat ik naar ze kijk. Want Ja. soms komt het over als op een slechte manier uit, maar ik wil gewoon sociaal zijn. Ik blijf eerst naar ze kijken en dan lach ik, want ze hebben iets grappigs gezegd waarschijnlijk. Dan ga ik lachen. En dan zien ze me lachen en dan gaan ze of teruglachen of ze kijken met mijn capsones. Als ze mijn capsones kijken, dan denk ik bij weet je wat, doe het maar. En ga gewoon bemoeien met jezelf. En als ze een beetje terugleggen, denk ik, ganga. Dan ga ik meepen. En voor ik weet ben ik met mensen aan het praten. Ja. Kom, we gaan dat een keer. Waarom maak je, ik wou net zeggen, waarom maak je daar geen content over? Sociale experiment. Omdat het Hoe voor noem je mij dat? normaal Sociale is, experiment? Het is niet Het gaat als ik het bewust moet gaan doen, denk ik, Dan gaat het het is echt onbewust. Want als ik het bewust ga doen, zeg maar, dan ga ik misschien onzeker voelen. Want waar ben je mee bezig? Weet je hoe vaak ik met haar zit? En dan zitten wij gewoon ergens. En in een halve klap hoor ik haar met mensen praten. En dan vraag ik aan haar, ken je hun dan? Nee, ik heb net Nog niet. Ze ben net in. Ja. Nee, ik ben wel benieuwd hoe mensen daarop gaan reageren als je opeens gaat bemoeien eigenlijk. Dus misschien Haar moeten we dat zij wel heeft een doen. hele goede energy. Dus 9 van 10 keer Ja? matcht het wel, zeg maar. match it. Ja. Ja, ze heeft een goede Ja. energy. Hebben mensen nooit gekeken van, wat bemoeien? Ja, toen je mijn vest weer wou pakken. In de Zara. Oh, echt erg. Vertel. Kijk, mijn zusje had een vest van Zara. We moesten naar Spanje. Maar ze had een vest gepakt en een broek. Maar die vest... Ik had 2 broeken Ze had en één vest. twee broeken en 1 vest. In plaats van dat ze een broek terughangt, had ze een vest teruggehangen. Ik was op zoek naar de vest van mijn zusje. Dus ik loop en ik zie 2 meisjes staan. Met de vest van Met de het vest van mijn zusje. We hebben het nog niet betaald, maar het is van mijn zusje. Mijn zusje wou dat vest. Oké. Ik kijk naar de meisjes en ik zeg tegen hun... ik hoor ze zeggen, ja, ik heb een M nodig, maar ze bedoelde eigenlijk broek. Ik zeg, ik heb een M vest voor jullie. Ze zeggen, nee mevrouw, het is goed zo, we hebben het een goeie. Ik zeg, maar nee, kijk, het kan niet M. Ik denk, maar je kan niet M, hè. Het meisje kijkt me echt aan van, waar heb je het over? Ik zeg, ik heb hier een M voor jou. Ik bleef echt gewoon zo van, nee, geef mij, want mijn zusje heeft die S nodig, dus
geef die wat jij in je hand hebt. En ik heb een M voor jou. En de ene zei mevrouw, het is de... En die andere keek me echt aan van, hoor je niet? Toen dacht ik, wacht even. Hier heb je mee. Bimbij! Oké, is goed. Ik ging de andere terug en dat die daar, sorry. Maar ik ging wel echt gewoon van, oké, toch? Het is voor mijn zusje nu. En ik ga tegen jullie zeggen van, kom gaan ruilen, want mijn zusje heeft het nodig. Ja, maar dat is niet echt bemoeien. Dat is gewoon, Je bemoeide wel, want waarom bemoeien in wat zij nodig ja, hebben? ze hadden app nodig. Oh ja, oké. Ja. Ja, dan vind ik ook dat je een M-test nodig hebt, maar maakt niet uit. Ja. Ja, die dag had ik wel dat een meisje keek me aan. Dat is een jong meisje. Misschien waren ze 17. Nee, maar dat is een content, man. Dat is content. Ze keek me echt aan van mevrouw. Toch? Rot op. Het Echt kan de toch ene dat met ze een inhouding, hè? Een M boven dragen en een S beneden. Ja, maar op dat moment was boeide het me toevallig niet. S boven Mijn de kern. zusje. Ja, Maar ik had mijn die zusje S had nodig. S nodig. Dus ik En we had moesten S in over hand. 2 dagen op vakantie. Dus Ja, hallo. dus geef die S gewoon, zodat mijn zusje het kan kopen. Als je voortaan gaat eten alleen, stuur je elkaar... Egoïstisch. Ja, het is niet egoïstisch, maar het is gewoon... Oké, ja. Ik denk niet dat het egoïstisch is, Nee. denk ik eerder egocentrisch. Dit heb ik toevallig gezien in de dingen. Ja? Ja, het is egocentrisch, dus het is niet echt egoïstisch. Ik Ik weet niet wat jij deze week hebt geleerd op werk, maar je Wat komt met heeft allemaal Lola woorden. Het is, nee, maar weet je, het is, ik ga dit nu echt letterlijk stelen. Ik ga dit stelen van wat ik in een andere video heb gezien. Egocentrisch is, je denkt ook aan jezelf, maar je denkt meer voordelen, wat zeg maar in de voordeel is van jezelf. Snap je? Ik ken recht van stikken, maar je hebt ook. Ik denk nu aan Egoïstisch is mijzelf. aan jezelf je denkt aan denken, ja. Maar nee, En niemand anders. egocentrisch is voor jezelf denken. Een stijl. Stijlie. En ik dacht voor haar, want mijn zusje had het nodig. En ze Dat ben ik dacht dan. egocentrisch, want ik eet zelfs niet die andere emmertje. Nee, ik heb een andere voor Ik je. heb een andere voor je. Ik wou ruilen. Geef mij die S, want mijn zusje heeft die nodig. Ik weet niet wat dat is. Ik weet ook niet wat het is, maar mijn zusje had die nodig. Dus geef eigenlijk. Maar ja, ze keek met één ding. Het lichtje ging branden toen het andere meisje me aankeek van... Weet je toch? Wat is jouw probleem? Ja, ga weg. Bijna een klap gekregen. Ja, toen dacht ik, wacht even, waar ben ik mee bezig? Doe normaal. Ja, toen pas ging die licht branden. Oké. Maar bewust, ik weet niet of ik dat bewust zou kunnen. Ja. Bewust Of als ga je iemand dat- kleren aan het passen Want dan is, ga je dan ga ik gewoon ook nadenken, zeggen, want jij denkt oprecht niet na als jij dat doet. Nee, Oprecht ik- niet gewoon. Ik moet haar soms ophelderen van, die ook vaker met show. Dan zegt ze nog, Ja. Ja, maar als je dat onbewust doet, denk ik niet dat een camera jou zou stoppen met dat doen. Oké, nee, ik denk het ook niet. Want als ik doe het onbewust, ik wil alles weten. Ja, maar en zodra jij weet dat er een camera voor je is, dan word je dan ongemakkelijk. Ja, dan word ik ongemakkelijk, ja, klopt. Die camera is op afstand, zeg maar. Verborgen Ja, camera. maar ze weet het. Ze moet het echt niet weten. Ik moet het niet weten. Ik moet het niet weten. Ik moet ergens zijn en je Het is, moet het zien het doen is van. gewoon letterlijk ook gewoon, soms kijk je er ook aan van, huh, ken je hun? Nee, ik ben net gaan bemoeien in een gesprek. Ze hadden het over dit en dit en dit. Letterlijk. Letterlijk. Of zijn iets aan het praten, mensen zijn iets aan het praten en dan zegt er al jaren, ja, want en ik dacht, niemand was met mij aan het praten, dus daar was het niet over het onderwerp, ik hoorde het daar. Snap je? Dus ik ga over het onderwerp van hun, ga ik tegen haar praten. Maar hoor je het niet? Waarvan ik ook werd van, wat? Ja. Heb je dat ook aangeschoven gelijk? Hebben ze niet gezegd, kom bij ons Ze zitten? schuift soms ook gewoon aan, maar dat is omdat ze al is gemengd in het gesprek. Omdat ze al is gaan mengen in het gesprek en ze haar best wel gezellig bij ons komt met goede punten. Want hij is ondertussen aan het nadenken terwijl ze aan het afluisteren is, want basically ben je aan het afluisteren. Kwam ze waarschijnlijk met goede advies op punten, ja dan is ze eigenlijk langzaam wel Met deze aangesproken. mensen, ik bedoel het niet slecht, ik wil gewoon mee bemoeien. Ja. Ze vinden het gewoon gezellig. Ik vind het gewoon gezellig. Super extrovert. Ja. Ja hoor. Ja. Volgens mij jij bent een enge stalker volgens mij. Nee, dat dan weer niet direct. Dat niet. Ik hoor ook alles, hè. Ik kan nu met jou in en je gesprek. ziet Ik alles. zie ook alles. Ik Want kan nu ga met je jou nu in gesprek. vragen welke kleur auto net voorbij ging rijden. Ik zag wel een auto voorbij rijden, maar volgens mij, ik weet niet. Nee, dat... Oké, dat kan je Ik niet zie zeggen, wel maar die auto, zeg maar. zo waar scherp die ben je, kleur dus is. ze ziet alles, ze hoort alles. Het is echt ongelooflijk. Ja. Ik kan in een diep gesprek met jou zitten, maar mijn oren kunnen ook daar zijn op dat moment. Je oren zijn daar op dat moment. Je doet alsof je luistert, maar... Nee, ze hoort je ook. Ik hoor ook Ze wat je hoort zegt. je ook. Ze geeft ook nog antwoord. Maar ze Ik hoort geef ook het duidelijk wat eentje daar hier, is. eentje daar. Ik weet niet hoe ik weet, want ik geef een voorbeeld. Ik was met mijn zoon in de stad, maar ik was ook met wie was ik aan het praten? Was jij? Met mij was je aan het Ik was met haar aan het praten. Mijn Maar zoon dat was me aan is het roepen. om precies te zijn. Ja, mijn zoon was me aan het roepen. Maar Maar hij dat is wou me iets iemand anders, dat is mama instinct. Nee, ik weet niet, hij wou me iemand laten zien. luister, Hij wou me iemand luister. laten zien. Terwijl ze mij aankeek. Ik was met Mij. haar aan het praten.
Mijn zoon roept mij, maar hij riep me op een manier van, oké, je weet toch, mama, kijk die persoon, weet je toch? Ik deed dit, ik was met haar aan het praten. Ik deed eerst scannen, omgeving, ging ik verder met haar praten. Toen zei ik, wat zei je? Toen zei hij, laat maar, je hebt niet gezien. Ik zeg, Die. Hij zei, dit aan. Was zo crazy. Hij schrok gewoon, hij zei, maar even serieus, hoe weet jij dat? Maar zo, als jij, crazy. ik scan En dit is allemaal gaat letterlijk in 1 seconde. Hè. Dus het lijkt nu alsof ze er tijd nemen. Kijk, nee, het gaat letterlijk. En dan gaat door en dan komt ze erop. Of als ik met haar loop, we zijn in een feest of zo, en dan zegt Zij is ze, iedereen, hè? Zij is iedereen. ik scan iedereen Zij is af voordat ik iedereen. loop, zeg maar. Ik scan, en dan zegt ze, heb je die gezien? Ik hoef niet eens met haar te praten of ze zegt, en dan Dat zegt, is ja, ik heb wel, gezien. wat wij wel heel goed kunnen is, wij kunnen communiceren. Wij kunnen een gesprek voeren. Zonder te praten. Zonder te praten. Hoe dan? We hoeven elkaar niet eens aan te kijken. Crazy. Het is gewoon letterlijk. We hebben een hele gesprek gevoerd. We hebben een hele gesprek gevoerd We zonder... komen er later op terug, wel met woorden. We komen er wel op wanneer we terug. met z'n tweeën zijn. Ja. Maar we hoeven alleen maar. Wacht, Of alleen aankijken zo van, oké, ja. Ja? scherp en we komen erop terug. Kom maar terug. Psycho man. Dat is wanneer je elke dag samen bent. Elke dag dan. Ja, ja. Je leert praten zonder woorden. Jij moet rechercheur worden. Is dat niks voor jou? Zeiden vroeger, ja. Ja, ja. Ja? Ja, zeiden wel. It's possible. Ik hoor ook, dat is ook crazy gewoon. Heb je Aan een iemand- paar gedaan? Ja, aan iemand zijn stem kon ik zeg maar horen. Ja, aan iemand zijn stem kon ik zeg maar Zo. horen wie het zou zijn. Hoezo vroeg je dat? Liepen ze langs? Nee, ik zag toevallig die auto en toen dacht ik, Oh. we hoeven 5 minuten wel afblijven doen. Parkeer is tot 7 trouwens, hè? Oh, dat hoeft het niet. Oh, ik kan hem niet uitdoen. Oké. Maar voor de rest ben ik gewoon niet erg nieuwsgierig. Ja. Het zit gewoon een beetje in mijn genen. Jullie zijn 2 verschillende personen, man. Ja, we zijn echt 2 verschillende personen. Als ik hetzelfde, eerlijk is eerlijk. Als ik hetzelfde karakter Dan als haar gaan wij had, niet met elkaar om. dan zouden we niet met elkaar om kunnen gaan. Ik ben degene die Ik ben gewoon Zij is gewoon vervelend. vervelend, het is hinderlijk. Wie Klaar. zei? Ja. Dat had je ook niet moeten zeggen. Ik zei Oh, gewoon vervelend. sorry. Irritant kunt zijn. Ja, dat bedoel ik dus. Ze kan ook niet netjes praten. Wie van jullie is de meest zakelijke? Ik. Ik ben Ja? Red Pakket. Ze lijkt zakelijk. Sure? Dus je staat niet open voor grapjes en dat soort dingen. Ze maakt niet verkeerde snel grapjes. momenten. Nee, zij... Ik maak niet snel grapjes. Dan gaat ze zeggen, ik ga stuk. En dan in het bed zegt ze gewoon... Zeg maar, ik ga stuk. Ik ga stuk. Ze is echt anders. Ja. Ja. Zodoende. En wie is bij jullie? Jij bent serieuzer dan hem. Ja. 100%. Althans, ligt eraan. Ik ben ook een... Je bent ook een pretpakket. Oké, jij bent ook... Hij is nooit serieuzer dan mij. of verkeerde momenten ook. Het lijkt alsof hij meestal serieuzer is. Nee, maar hij heeft altijd die grap Hij maken. is serieus, ik want kies hij wel kan een- nooit, hij kan nooit normaal. altijd een domme opmerking wat er tussen moet komen. Ik kies momenten gewoon, man. Maar soms, ik weet niet. Ik gebruik ook grapjes gewoon om even iets te doden gewoon met... Hoe zeg je dat? Alleen jij weet het, dus zeg het. Dat serieusheid, dat Jij denkt zelf... Ja. Gewoon Ja, maar een grapje serieus? ertussen gooien om... Serieus zijn hoeft niet negatief te zijn, dat is niet negatief. Nee, ik, Zo, Iets van anders is niet goed. Gas? Zo, kijk. wat ik bedoel is... ik weet niet hoe ik het moet uitleggen. Maar soms zijn mensen serieus in een gesprek, wat dan ook. En dan kom jij weer met zo'n En dan kom ik weer met- loms. Iets loms gewoon om even het moment te breken, gewoon. En dan door. En dat doe je ook gewoon echt. Dat dus, maar ja. Ik kan wel soms, ja, serieus zijn in ieder geval. Denk ik. Dan hem. Ik weet het niet. Maar dat is weer het punt van, ik lach alles weg. Je probeert altijd over alles, Ja, dat sowieso. dat ja. is meer. Dat sowieso, ja. Ja. En dan ben ik dan ook weer. Ik lach toch alles. Dan ben ik ook klaar. Wat zijn jullie? Het is bijna kerst. Ja, wisseling. Wat gaan jullie doen? Plannen? Jij gaat je voornemen sowieso niet uitspreken, hè? Dus, Ik ga trouwens met kerst van werken. Ik ga Ja? eerst ook werken. En mijn dochter ik heb geen zin in kerst dit jaar. Waarom? Veel aan mijn hoofd. Veel moeten doen. Druk. Wij gaan naar de tweede kerstdag. Gaan we met elkaar zijn.
Ja. De eerste keer gestart ben ik gewoon lekker aan het werk. Ja? Je werkt veel. Ik En je werk zegt heel alsnog, veel. ik ben succesvol. Kijk, ik heb... Of Nogmaals. je wilt succesvoller worden. Ja, door de hele dag te werken ga ik niet succesvol worden. Nee, kijk, ik had doelen. Ik had doelen in mijn leven. Ik had doelen, ik wou wat diploma's halen, ik wou certificaten halen van dingen, ik wou wimpers zetten vroeger, ik heb mijn wimpers gezet. Ik was dat zat, ik heb gestopt. Er is wel één ding die je daarover hebt, wat ik wel echt wel wil doen. Maar Ja. ja. Maar ik heb zeg Sorry, maar, de praat dingen, niks. de dingen wat ik heb gedaan, nee, wat ik wou doen, heb ik gedaan. Ik werk nu wel veel, maar dat is een keuze van mijzelf. Want ik kan ook gewoon zeggen van, weet je wat, ik stop met werken en ik ga wimpers doen. Dat is niet ook lekker. Dan ga ik mezelf, weet je toch, ja. Die tanden bleken, doe je dat niet meer, hè? Tandenbleken doe ik ook niet meer. Ik had waksen. Ik wou niks meer. Ik wou niks meer in mijn huis. Ik dacht, oké, buiten huis. Vind ik fijn. Jij wou niet meer in je huis Ik op? wou niet meer. Ik Je wou wil geen klant meer ontvangen. Ik wou in mijn huis. Ja, ik ben verhuisd, zeg maar. En ik dacht, oké, weet je wat, gewoon een schone lijn. Geen klanten meer in mijn huis. Gewoon, en als ik zeg maar, stel ik had een aparte ruimte, zou ik zeggen, oké, snap je? Ik kan iets voor je regelen, weet je dat? Nou, je skip. Ik heb Is al je dan? niks meer. Nee, ik vind Wat het werk. regelen? Ruimte. Kamer. Nee, Als je in een kapper zat, dan hebben we de extra. nee, niks meer. Ja. Wil je? Nee, maar als ik verder ben met dat. Het moet perfectiewerk zijn. Het gaat er weer perfectie. Ik bedoel, je moet toch doorgroeien. Mooi met je perfectie gelijk. Ja. Als je weet wel klanten die jou nu al vertrouwen. En zo. Zo ga Hoe je ga je perfect Hoe worden? ga je perfect? Ik kan niet één keer eten. ik begon ook met spinnenpoten. Ja, serieus. Ja, sorry. Dat is me to me. Maar nogmaals, werken is mijn eigen keus. Veel werken is ook mijn eigen keus. Snap je? Ja. Ik vind werken leuk. Op een of andere manier vind ik werken leuk. En vroeger had ik een solliciteerverslaving. Ik ben apart, ik weet. En ik vind het ook leuk om elke keer naar een andere plek te gaan. Dus ik werk bijna. Ik heb eigenlijk sinds 12 december heb ik niet thuis geslapen. En vandaag slaap ik weer niet thuis. Hoe? Ja. Nice. Dat is een ander onderwerp. 6 dagen. Dus eigenlijk, jij zegt elke dag nee. Sinds 12 december krijg je nee van. Dat weet je niet, want ik Waarom? zeg ik heb niet thuis geslapen. Niet thuis Oh, geslapen. Dat betekent niet dat ik niet thuis ben geweest. Touché, touché. Is het 24 uur in een dag, Touché, hè, Ryan? touché. In ieder geval. Maar, snap je? Ja. Ja. Maar goed. Wat ga jij doen met kerst? Tweede kerstdag sowieso. Boekingen. Tweeling maar. Deze man is van Maar dat zeg je altijd toch? Hij zei boekingen. Eerste kerst weet ik nog niet. Nog niks, denk ik. Ik denk gewoon niks ook. Feesten, jaarwisseling, niks. Mijn dochter is 31 december jarig. Wow. We zijn niet zo echt van een Duur, man. feest meer. Misschien één keer in zoveel tijd of zo. Gewoon Geen andere- no-game of andere iets. dingen, nee. Cheon. Chill misschien. Toevallig, maar Misschien is het. ja, het is... Ik vind feesten geen prioriteit. Wat zei je? Worden als Als ik ouder. diensten heb. Dan kunnen we altijd wel zeggen van les minder dat we oké, vandaag. Het is niet dat we niet meer willen feesten of zo, maar het is gewoon van oké, Het is geen prioriteit. het is geen prioriteit. Ik ga liever een slaapdienst nemen, dan ga ik rustig slapen en mijn geld verdienen. Slapend. Ik ook. Netflix. In plaats van feesten, dan ga je willen drinken. Je gaat je outfit, je haren moet gedaan, je nagels moeten gedaan worden, je wimpers moeten gedaan Dan moet je worden. vet kwijt. Alles moet gedaan worden. En dan ben je daar en dan ben je feesten. En dan ben je klaar met feesten. En dan slapen, wakker worden. Topic voor volgende aflevering. Ja. Waarom kopen jullie bij elke feest, voor elke feest een nieuwe outfit? Oh, dat vind ik een hele leuke topic. Oh, dat is een goeie. Ja. Schrijf het op. Ja. Hierbij Nou, zullen we het ook... Gaan we niet afsluiten? Oh, ja. dat was het. Nee, ik wou jou een mening geven. Nee, waar is de volgende keer? Ja, ja. Oké, guys. Dat heeft Hierbij... ook te maken met onzekerheid. Maar- Nee, wacht. Waarom? Nee. Dat is echt niks. Wat? Nee, dat waren voor Oh, de volgende keer, want keer. dit heeft echt niks te maken met onzekerheid. Hierbij sluiten we de podcast af. En ja, zoals jullie hebben gehoord, wordt het volgende week Of 2 weken. over 2 weken een discussie. Die wij gaan winnen. Want Nadinka deed dit voor ons. Ja?
Bedankt voor het kijken. Fijne dagen mensen. En doe rustig Over aan. 2 weken, dat is al volgend jaar hè? Ja. Nee. Ik ga dit jaar niks meer doen trouwens. Je zegt over 2 weken, maar Guys, ik wens jullie een fijne feestdagen. niemand gaat tijd hebben om een beetje... Oh ja, dan is het af volgend jaar dan. Oké guys, opnieuw, echt opnieuw afsluiten. Oké guys, dit was de podcast. Ik wens jullie fijne feestdagen en een gelukkig nieuwjaar. Alvast. Alvast. ja. Doe Met voorzichtig. Gods wil zie ik jullie volgend jaar weer met 10 vingers en 10 tenen. In het hoofd. Love y'all. Hou je vingers op. Wat? Ik hoop Wat is dat? Nou, dat is niet oké hoor. mensen genieten van jullie week. En vergeet niet te abonneren op ons kanaal. En Merry Christmas. deel de podcast ook en praat daarover. En we zien jullie Merry in de Christmas volgende guys. aflevering. Het is over 2 dagen kerst. Happy New Year! Ciao, bon Simon! Hij zegt Happy New Year. Hou die vingers joh. Doei doei!